Hey, welkom weer bij deze nieuwe video. En voor degenen die mij nog niet kennen, ik ben Marielle. En samen met mijn man en jongste dochter zijn we verhuisd naar Zweden in 2022. Ik ben nu inmiddels al 2 jaar aan het vloggen. En de laatste 2 maanden denk ik wat intensiever. Maar wat ik nog nooit heb verteld is waarom wij eigenlijk naar Zweden zijn verhuisd. En hoe het hele proces is verlopen. Dus vandaar deze video. Veel plezier met kijken. Yes, I'm a woman. Yes, I'm Negro. And yes, I own this place. My mama was freed after her master. Hi, Lippy. Hi, wil je naar binnen? Oh, ik zit hier bij het meer, vlakbij ons huis. En de reden dat ik hier zit is omdat het me deed denken aan een van de eerste momenten dat Richard naar Nederland was. En ik even de rust opzoek en toen ben ik hier gaan zitten. Ja, het is zo'n fijne plek hier. Zo mooi.
Het is pas 2 uur, maar de zon die gaat al ietsje onder. En ja, dan geeft dat natuurlijk ook mooie plaatjes. Ik heb gelijk even met de drone gevlogen en wat mooie beelden voor jullie gemaakt. En ik dacht van, ik ga eventjes hier zitten en ik ga jullie eens even wat vertellen over ons hele emigratieproces. Met 20 dozen en een zonnebank en dat soort dingen zitten we helemaal opgepropt hier zo in de auto. 4 uur 's nachts. En op weg naar Zweden. Naar Nechterp. Ik wil beginnen met waarom we eigenlijk voor Zweden gekozen hebben. Want die vraag krijg ik namelijk best wel vaak. En op het moment dat ik mijn winkel had in Nederland, hadden we het ook al over van nou, we willen verhuizen. En Richard stelde toen een keertje voor van nou, waarom niet een pand kopen waarbij je dan boven je winkel woont. Dat scheelt namelijk een hele hoop aan huur. We hebben bij 2 panden gekeken in Kaatsheuvel. Eigenlijk was 1 daarvan heel groot huis, prachtig huis, heel authentiek, maar heel klein tuintje. En het andere huis was, nou ja, ook heel authentiek, maar zo authentiek dat je zo scheef stond. Maar die had wel een mega lange tuin. En wij hadden gelijk zoiets van, oh ja, eigenlijk is dat wel veel fijner, dat er meer buitenruimte is. Nou ja, dat is het alle 2 niet geworden. Toen is het allemaal een beetje weer van de baan geschoven. Maar we zijn wel een beetje blijven kijken naar andere huizen. Dat heeft ertoe geleid dat we eigenlijk helemaal in Bellingwolde in Groningen aan het zoeken zijn geweest. We zijn zelfs in Duitsland bij een huis aan het kijken geweest. En er was ook een prachtige boerderij. Grond eromheen. Maar ja, het groeide een beetje boven onze pet uit wat er allemaal aan moest gebeuren. Uiteindelijk zijn we in België, net over de grens, zo omgeving Lommel, zijn we terechtgekomen. Daar hebben we eigenlijk tot 2 keer toe zelfs op een huis geboden. En tot 2 keer toe zijn we het op een hele rare manier niet geworden. Het leek er namelijk op dat we de hoogste bieden waren, dat het allemaal oké was. En nou ja, eigenlijk beide keren kregen we op het laatste moment te horen van nou, het is niet geworden. En ja, niks gebeurt voor niks geloof ik dan. En ik geloof dat dat er wel toe heeft geleid dat we uiteindelijk hier terecht zijn gekomen. Al jaren maak ik een geintje tegen Richard van nou, dan gaan we toch naar Zweden verhuizen, want dan kan je hypotheekvrij wonen. En dat werd natuurlijk lachend een beetje weggedaan. Ondertussen had Richard ook een burn-out gehad. Wat er wel voor zorgde dat hij ook anders naar het leven is gaan kijken. En gaan kijken van ja, waar doe ik het eigenlijk allemaal voor? En wat is er nou echt belangrijk? En toen kwam ik weer met mijn geintje tussendoor. En toen zei hij in één keer ja. En dat maakte namelijk wel dat ik ook even zoiets had van oké. Vervolgens hebben we een week vrijgenomen en zijn we in 2021 in november zijn we een week naar Zweden gegaan. We hadden ook wat extra centjes van Richard's moeder gekregen. Dus het idee was van nou, als we nou een vakantiehuisje erbij zoeken waar we op den duur zeg maar naartoe zouden kunnen verhuizen, dan is dat ook oké. En nou ja, dat plan dat rolde zich uit. En op het moment dat we hier waren en alles zo om ons heen zagen en eigenlijk de reis weer terug naar Nederland maakten, realiseerden we ons van ja, waarom eigenlijk wachten? En dat sloeg in als een bom eigenlijk, dat gevoel van ja, waarom moeten we eigenlijk wachten en waar wachten we dan op? En ik weet, er waren een hele hoop bedenkingen, ook met betrekking met onze kinderen, met werk, met het verkopen van ons huis, nou ja, noem maar op. En toch gebeurde er iets qua gevoel. De drang om te gaan was gewoon in één keer heel erg groot. We keken elkaar aan in de auto en een diepe blik in elkaars ogen en we wisten het. Wat Richard alleen niet had verwacht is dat toen we thuis kwamen, ik had namelijk doordat wij aan het huizen zoeken waren, had ik al contact gehad met een makelaar. En die had wel eens gezegd, op het moment dat je gaat verkopen, neem maar even contact met me op. Dat heb ik dus gedaan. En binnen een week tijd had ik een afspraak gemaakt en stond de makelaar op de stoep. Nou, dat was voor Ries wel eventjes slikken. Nou, heel gesprek gehad van hoe willen we het dan gaan aanpakken.
Het huis is uiteindelijk op de markt gekomen en we hebben gekozen voor de hoogste bieder. Dus dat is dan een manier van verkopen. De markt lag op dat moment gewoon heel erg gunstig voor ons. En we hebben een bezichtigingsdag gehad en 2 weken later was ons huis verkocht. Maar ja, dan heb je in één keer je huis verkocht en dan heb je op dat moment gewoon niks. We hebben uiteindelijk besloten dat we in de meivakantie, de 2 weken die Vlinde toen vrij zou zijn, die hebben we vrijgenomen. En toen zijn we naar Zweden gegaan om te gaan kijken naar een woning. We hadden uiteindelijk een hele waslijst aan huizen die we wilden bekijken. Eddie Tolie hebben we in de hand genomen en die heeft ons begeleid eigenlijk in het hele proces. Dus die heeft ook voor ons de afspraken gemaakt bij de makelaars hier in Zweden. En dat maakte het hele gebeuren wel ietsje makkelijker. Ook omdat we allebei te maken hadden met een eigen onderneming en hoe dat dan belastingtechnisch en zo allemaal zit. Ja, dat was wel fijn als er iemand was die even met ons mee ging kijken. Nou, in die 2 weken hebben we aardig wat huizen bezocht. Van, heel veel huizen die er prachtig uitzien op de foto's. Wat helemaal niks bleek te zijn. Of in één keer veel kleiner bleek te zijn dan de foto's. Het gebeurde ook dat we in bepaalde omgevingen kwamen aanrijden. En dat we alle 2 al gelijk zoiets hadden van, dit gaat er niet worden. Hier willen we niet wonen. En natuurlijk was de mening van Vlinde ook daarin heel erg belangrijk. Want zij moest daar natuurlijk ook gaan wonen. Ik had 1 huis op mijn lijstje staan. En dat was eigenlijk, zoals ze dat dan zeggen, dat it ticks all the boxes. Dat was een huis die qua grond datgene had, zeg maar, wat wij zochten. Qua grootte van het huis. In hoeverre woon je dicht bij scholen, bij alle voorzieningen, bij de stad. Dat vonden wij ook wel belangrijk. En we wilden ook niet volledig afgelegen wonen. Maar het was voor ons wel belangrijk om echt landelijk te wonen. En dit huis op papier zag het er allemaal perfect uit. Dus maar het was wel wat verder buiten ons zoekgebied. Dus we zijn uiteindelijk hebben we besloten om daarheen te gaan. We hadden een afspraak, weer gemaakt door Eddie. En we zijn dat stukje gaan rijden vanaf de plek waar we op dat moment verbleven. En dat was nog wel iets van 1,5 tot 2 uur rijden. Op het moment dat wij van de snelweg afgingen, bij Oskarshamn dus, en het bos doorreden richting wat dus uiteindelijk ons huis is geworden, hadden wij waren een beetje overdonderd eigenlijk door de omgeving. Het was precies wat we zochten. En dat hadden we al vaker meegemaakt. En dat je uiteindelijk dichter bij het huis kwam en dan was die omgeving in één keer veranderd. Dan zag het er totaal niet meer zo uit. Maar dit werd eigenlijk alleen maar mooier. En toen bleek later dat we er al aan voorbij gereden waren. Dus we zijn gestopt. We zagen daar een meneer buiten bezig met zijn auto. En we hebben de weg gevraagd. En die meneer die wees ons terug van, oh, je bent voorbij gereden. Het is daar en daar. En toen zei hij al, welkom in Knaartorp. En wij hadden al zoiets van, wij wonen hier helemaal nog niet eens. Maar ik weet niet, het gaf een speciaal gevoel of zo. Wij reden terug. Nou, we hebben dus het huis bezichtigd. We hebben een grond bezichtigd. Nou, het was echt gewoon helemaal precies wat we wilden. Eigenlijk waren we allemaal wel een beetje verliefd op dit huis, direct. Wat ook zo typisch was, van tevoren hadden wij namelijk vernomen dat het best wel lastig is om een bankrekening te kunnen openen. Er komt al, vaak vragen ze al om een persoonsnummer. Nou, die hadden we natuurlijk nog niet. En wij kwamen dus bij dit huis aan. We werden verwelkomd door de makelaar. En hij stelde ons aan een mevrouw voor. En hij zei van, dit is een mevrouw van de bank. Zij werken namelijk in één en hetzelfde kantoor. En na wat vragen aan de bankmedewerker zei ze van dat het geen probleem is om voor ons een bankrekening te openen. Dus toen wij later dus weer wegreden, het hele stuk weer naar huis gingen, zijn we eerst hier langsgekomen. Toen zagen we dit mooie plekje. Weet je, wij hadden zoiets van, dit moet hem gewoon worden.
Nou, uiteraard besloten om een bod uit te brengen. En dat vonden wij ook weer zo typisch. Overal waren er biedingsstrijden. Dus er werd overal op de huizen zo gigantisch veel geboden. En dat ging zo omhoog dat je uiteindelijk ver boven de vraagprijs uitkwam. En wij zijn hier wel onder de vraagprijs gaan zitten met ons bod. Daar waren de verkopers niet zo happig op. En toen is er één iemand met, ik geloof, €1000 of zo bovenuit gekomen. En toen hadden wij gezegd van, nou weet je wat, laten we dan gewoon laten blijken dat we heel serieus zijn. En we leggen het vraagprijs neer. Hopen dat ze dan merken van, nou jullie zijn in ieder geval serieus. Er is niemand meer overheen gegaan. We gingen zelfs twijfelen van, is er misschien wat mis met het huis? Nou, er is gelukkig helemaal niks mis met ons huis. Ik dacht dat we weer naar huis gingen rijden. Dus de avond daarvoor, voordat we weer naar huis gingen rijden, kregen we te horen dat ons bod geaccepteerd was. Dus wij hebben gewoon in 2 weken tijd hebben we ons droomhuis gevonden. En ja, dat gevoel had ik dus van tevoren de hele tijd. Ik had echt heel sterk het gevoel van, nou, wij gaan daarheen. We zijn daar 2 weken en we gaan gewoon ons huis vinden. Maar op het moment dat we dus er eenmaal waren, begon ik zo te twijfelen aan dat gevoel. Ja, weet je, de twijfel sloeg gewoon in. Ik had zoiets van, dan gaan we naar huis en dan hebben we nog niks. En hoe dan? Ja, dingen zijn gewoon gelopen zoals ze moesten lopen. Dat kan niet anders. En ik ben ervan overtuigd dat er van boven over ons gewaakt wordt. En dat wij dus niet voor niks op deze plek terecht zijn gekomen. Echt diep van overtuigd. En daar ben ik super dankbaar voor. Anders had ik hier nu gewoon niet met jullie op deze hele mooie plek kunnen praten. Hoe mooi is dat? Ja. Maar ja, dan heb je dus je huis verkocht en dan ben je in één keer dakloos. In de tussentijd dat dus ons huis verkocht was, hebben we alle papierwerk met het huis in Zweden moeten regelen. En ja, de officiële overdracht kan natuurlijk pas op het moment dat je je overdracht in Nederland hebt gehad. Want dan pas staat het geld op de bank. Wij hebben dat zo geregeld. We hadden namelijk een vouwwagen. Aangezien de koper van ons huis er heel graag eerder in wilde, zijn we op 1 juli 2022 vertrokken uit ons huis en ingetrokken in de vouwwagen op een camping, eigenlijk in Kaatsheuvel. Vlinde kon van daaruit gewoon naar school met de fiets. En ik kon gewoon nog naar mijn winkel, want die moest ik ook nog afronden. Dat was ook de laatste maand dat ik dan open zou zijn. Ja, Richard die kon gewoon nog naar zijn werk. Nou, het was een beetje een gekke tijd. Ik had mijn paarden natuurlijk. Dus ook daar kon ik gewoon nog naartoe, want het zat om de hoek bij de manege. Ja, voor ons was het ideaal. En we hebben dus gewoon een tijdje nog gewoond in de caravan. En ik ga je nu even laten zien hoe dat eruit zag. Ik ben kapot. We hebben echt zo hard gewerkt. Huis leeghalen. We hebben daar echt wel een paar dagen over gedaan. Tent neerzetten, installeren. Nou, gisteren waren we om 11 uur of zo klaar. Met het huis leeghalen. Vanochtend om 8:30 waren we nog een keertje in het huis. En we hebben de laatste dingetjes gedaan. Het was om 8:15 de overdracht bij de notaris. En nou is Richard met Levi. Die is het huis, of tenminste, die is de zooi naar de stort aan het brengen. En ik ben een beetje hier aan het opruimen. Nou, je zag net al, moet nog wel het een en ander gedaan worden. De luifel moet nog opgezet worden. Levi's tentje moet nog opgezet worden. En we hebben nu 2 nachtjes geslapen in de tent. Nou, dat was in ieder geval al super. Je ziet het is best wel zonnig weer.
En in de tent was het zo lekker slapen. Ja, het is lekker ontploft. Zoals het hoort te zijn in een tent. En dan gaan we richting Zweden. Ja, dat was wel een gekke tijd, maar ook wel, ja, het was ook wel heel erg leuk. Het was wel heel relaxed, zeg maar. Ik had wel gelijk een beetje vakantiegevoel. En vanuit daaruit zijn we dus een keer heen en weer gegaan naar Zweden om de bankzaken te regelen. Dat hebben we toen gewoon met de auto gedaan. Maar wat we wel hebben gedaan, is we hebben toen de hele auto volgeladen met de zwaarste dozen die we hadden. Die mochten we al in het huis op zolder in de schuur, zeg maar, zetten. Dus dat was wel heel erg fijn. En toen we eenmaal op de camping zaten, hebben wij zelf onze verhuizing geregeld. We waren een beetje rond gaan kijken en het verhuizen van de hele inboedel, dat kostte zo enorm veel geld. Daar ging echt duizenden euro's in zitten. Volgens mij hebben we een offerte gehad van iemand van 8.000. Nog een offerte iets van 6.000. En wij hadden zoiets van, nou ja, dat moet goedkoper kunnen. Wat wij wel hebben gedaan is eigenlijk bijna de hele inboedel verkocht. We hebben een hele hoop weggegeven. En eigenlijk, ja, ik ben gek op meubeltjes zoeken bij de loppes. Dus tweedehands meubeltjes. En ik had zoiets van, ja, weet je, dat huis ziet er ook gewoon heel anders uit. Achteraf gezien hadden er ook een hele hoop dingen echt niet eens gepast. En hoe leuk is het eigenlijk wel om gewoon weer nieuwe meubeltjes te gaan kopen. Dus ja, het was een tijd van afscheid nemen van een hele hoop dingen. Dus van spullen en mensen, de omgeving. Ja, een hele heftige tijd en tegelijkertijd was het ook helemaal oké. Ja, misschien ook wel zelfs wel een deel wat allemaal voorbij is gegaan. Het gaat allemaal zo snel. Maar ja, dat zelf gaan verhuizen, dat was nog wel een dingetje. We hebben het grootste busje wat je met een gewoon rijbewijs mag rijden, zijn we gaan huren. En die hebben we helemaal volgeladen. En die was achteraf gezien ook een beetje te zwaar. Een beetje veel te zwaar. Alles stond ingeladen. Het busje was bij de camping, zeg maar, neergezet. En we hadden besloten om midden in de nacht te gaan rijden. Het was 3 uur 's nachts. Wij kwamen aan bij het busje. En wat bleek? Lekke band. Nou, dat was niet zo leuk. Uiteindelijk is de ANWB erbij gekomen. Die heeft ons geholpen. Zij hebben een flinke krik eronder gezet. Die een beetje ging lekken van de druk, omdat hij veel te zwaar was. Nou, ik hield mijn hart vast. Ik ben op een gegeven moment even weggelopen. Ik had zoiets van, nou, dit kan ik echt niet handelen. Daar kan ik gewoon niet tegen. Ik ben zo bang dat er dan wat misgaat. Het was ook best wel eng rijden. Ik zei achteraf, misschien is het toch wel beter om ietsje meer uit te geven en het lekker te laten regelen, dan dat je op deze manier stress hebt. We hebben het gecombineerd met de overdracht van ons huis. Dus op het moment dat wij in Zweden aankwamen, hebben we in de stad het busje even geparkeerd. We hebben getekend voor ons nieuwe huis. We hebben de sleutels gekregen. En daarna zijn we naar het huis gegaan en konden we daar gewoon onze spullen uitladen. En was het gewoon ons huis. Hoe leuk is dat? Daar is die. De sleutels. Ja, het was het eigenlijk steeds meer afsluiten tot de dag dat we uiteindelijk echt gingen vertrekken. Ik wil je heel graag in de volgende video gaan vertellen wat het ons nou allemaal heeft gekost. Dus wat heeft die verhuizing nou precies gekost? Wat heeft ons huis gekost? Wat heeft ons de kosten van begeleiding gekost? Nou ja, al die dingen. Wat heeft het gekost? Daar gaat mijn volgende video over. Dus wil je dat weten, kijk dan de volgende keer zeker weer. En dan ga ik nu gedag zeggen. Dankjewel weer voor het kijken. Super tof dat je er weer bij was. En hej då!